Hoeveel liter water denk je hem dat nodig is om de wc terug te spelen? Als je denkt 6 liter moest steen gaan, 10 liter moest zitten blijven. 6 liter, dus die steen heeft gelijk. Nog even een zoenenappel mooi en dan kunnen de lessen hoe Dorsemiet beginnen. En als de zitting van de bank kapot is, dan gooi je hem weg. Terwijl er op de achterkant nog heel erg veel mooi leer zit. Waar je nog hartstikke mooie spullen van kan maken. Dit tasje is gemaakt van een oude bank. Na de theorie is het tijd om zelfs onder de slag te gaan. Wat ben je aan het doen? We zijn bekijken of het goed is voor het milieu of niet. En is dat fles goed voor het milieu? Ja, maar je kunt het inleveren via gewoon in de glasbak en dan wordt het recycled voor nieuwe flessen. Voor eten. Er zit niks meer bij. Waar doet dit dan hoe? Dat natuur dan. Want dit gaat ik weer hoe eten. Ja. En wist ik wat het betekent, duurzaamheid? Nou, nog net echt, maar het gaan we wel leren. Probeer eens. Hoe het milieu en dat het netjes moet blowen en hoe het kou komt, dat het net op de stritten moet gooien en alles. Wij dachten van, dan moet je beginnen in het klein, bij de leefomgeving van de kinderen zelf. Je kunt ze iets meegeven van oké, jongens, wees in ieder geval bewust van wat je verbruikt bijvoorbeeld. Zodat het gewoon gaat leven echt bij de kinderen en daar gaat het om. De hele squallen zit deze week in het teken van Dorsemiet. Dus echt bij de allerliedste. Kun je oude spullen, moet je die altijd weggooien? Nee, soms niet. Nee, waarom niet? Dan kun je het ook weer opverven. Kun je het weer opnieuw gebruiken? Ja.